Nou, vanmiddag hebben we hier de Survivor run in de Rijn. Ja. Na de helft. Ja, de helft hebben we zonder de Rijn hier. Dat weer wel leuk. Sommige onderdelen weer wat moeilijk. Maar weer wel grappig. Ja, wat vind je ervan vanmiddag? Ja, het is echt heel erg leuk. Heel leuk. Wow. Maar wat is hier dan leuk om? Nou, je wordt lekker vies. Je wordt lekker en nat. En je maakt vies. En beter dan school. Ja, en het is gezellig. Het is gezellig. Maar je bent toch van die pubervankers die doen dan altijd... Nee. Wees wel. Nou, succes nog even dan. Maar je bent helemaal wierd en vies. Ja, we moesten door Sommige onderdelen wie dat dan door de sleert in moest. En ondertussen kwamen we een modderpoeltje in. Dus we konden net let om dan erin in te springen. Toen zei juf, als je erin ging, dan moet je met je rollen. Dus wij rollen. Dus toen wie die shirtjes uiteindelijk zwart in plaats van de oranje. En juf, hebben we in de modderpoel lang? Nee! Ze heeft wel al opdracht. En dat is wel knap, want ze juf is zwanger. Juf ze nog gaan, want ze is zwanger. Dus de meeste onderdelen die ze koel heeft, ze flink maar. Dus je bent niet zo voorzichtig gewoon hier, maar juf. Ja. We moesten nou net een volle oude beulen. Nee. Nou, dan heb je hem keurig onthouden dus. Ja. Nou, ik ben echt heel erg trots op ze, want het is echt een team. En we gaan meisjes zegt in een starten en we gaan echt meisjes naar een finish, ja of net jongen? Ja! Maar je bent bij je 16 starten en je komt maar je zoontje in om. Ja, maar als je 18 bent. Die bloot nog even zitten. Van me houdt. Ik wil de zilver, maar ik heb nu goud. Als jij naar me kijkt, word ik al leeg. Oh, ik meen het, wat moet ik nu nog zonder jou? Ik ben onderweg naar mijn toekomstige vrouw. Waar ik al 26 jaar met samen woon. En het zal nou eindelijk een keer gebeuren. Na 26 jaar. En waarom dacht je het maar nou maar eens wijzen? Ja, de vrouw vroeg me. Ik dacht, ja, wat man hè? Ja, vregen de vrouw hoor je? Ja. Ja. Ze had me 10 jaar alleen al dus, gevraagd. Oh. Maar toen werd ik ernstig ziek en is het eigenlijk een beetje bijgebleven. Dus we stelden het steeds weer uit. En nou zij afgelopen jaar met oud en nieuw. Even naar een kennis toe. Ik heb een hoop kennissen hier in de stad natuurlijk, dat weet je. Maar afgelopen jaar met oud en nieuw zei Giovanni, oma, waarom vraag je opa niet opnieuw te trouwen? Nou, en zo is het gebeurd. En dan zitten we hier in de koets en rijden we door Leeuwarden. Ja, als we direct de wielerpolen ingaan, rechtdoor hè. Mijn hart gaat als maar sneller kloppen. Mijn liefde is niet meer te stoppen. Was het maar avond, dan was ik heel zeker bij jou. Oh, mijn liefste, ik klop 3 keer en je deur zal voor mij open gaan. Dan zie ik jou, de vrouw van mijn dromen. Oh, mijn liefste, ik kus jou 3 keer. Oh, wat heb ik dat dan vaak gedaan. Maar
en opa die zijn zo lang bij elkaar. Dus ik dacht, waarom gaan ze niet trouwen? Dus toen dacht mijn oma van, hé ja, dat is een leuk idee. Dus toen heeft ze bedacht dat ze gingen trouwen. Dus dit is allemaal een beetje dankzij jou? Ja, eigenlijk wel. Dat is best wel leuk, of niet? Ja, heel leuk. En dus het is nooit te laat om te trouwen? Nee. Waarom moet je dat dan nog zo graag? Want dan 26 hier, bij elkaar. Elke vrouw wil toch eens een keer in haar leven zo'n mooie dag. Dus dit is vandaag mijn dag. Nou, geniet ervan. Dankjewel. Onze bruidsmeid. Niet genoeg, nee, nog lang niet genoeg.